Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Osibo, die deelneemt aan de Centraal Dialoog van Bonaire, heeft samen met die van Sint-Eustatius per brief bij de stuurgroep Caribisch Nederland aangedrongen op een verlenging van het noodpakket op het einde van het jaar. Volgens Notje Willem, raadgever van Osibo, kan het Bonaireaanse bevolking niet afhankelijk zijn van Den Haag en moet proactief worden, wetend wanneer de deuren weer opengaan na de pandemie COVID-19. Het is namelijk zo dat de Osibo deelneemt aan de Centraal Dialoog. Dat is een platform waarbinnen 3 partners deelnemen. Dat is namelijk de overheid, de werkgeversorganisatie en de werknemersorganisatie. Zoals bekend is, na 13 maart door de coronavirus heeft Nederland een noodpakket aan de Caribische eilanden geboden of verzonden. Het heette de NOW-regeling, waarbij onder andere de loondervingsregeling één onderdeel van vormt. Nou, die regeling kennelijk wordt nu verlengd na 13 juni. Want die eerste regeling geldt van 13 maart tot en met 13 juni. Onder welke voorwaarden is nog niet bekend. Hopelijk zal het dezelfde voorwaarden zijn die we al gehad hebben, namelijk die loonderving en ook steun aan de midden- en kleinbedrijven voor wat betreft hun operatie om ze overeind te houden. Daarnaast heeft dus de centrale jeugd zich gebogen over wat gaat er gebeuren na 13 juni. En ook wat gaat er gebeuren bij mogelijke heropening van onze economie. En in dat opzicht hebben wij 2 werkgroepen geïnstalleerd. Eén werkgroep was de steunmaatregelen, hoe tegen ze aan te kijken en hoe aanvullende maatregelen te vragen aan Nederland die nodig zijn in de lokale situatie. Het is toch begrijpelijk, we hebben een heel andere situatie voor onze economie dan in Nederland, die onderdeel wordt van heel Europa. Hier zijn we een klein eiland omringd door zee, dus de impact is anders, maar ook de oplossingen zijn anders en ook de steunmaatregelen dienen anders te zijn. En de tweede werkgroep die buigt zich over het feit hoe als de zaak weer open gaat. Nou, die brief is opgesteld door de Centraal Dialoog van Bonaire, gesteund door de Centraal Dialoog van Sint-Eustatius en die gezamenlijke brief is gezonden richting Den Haag. We wachten natuurlijk op reactie, maar daarnaast heeft de Osibo gepleit, of pleitte de Osibo, dat we niet alleen kunnen wachten wat vanuit Den Haag komt. We moeten ook eigen initiatief nemen hier op het eiland, proactief zijn en in dat opzicht zijn we dus hebben we een plan in elkaar gezet die we volgende week gaan voorleggen aan bepaalde strategische partners op het eiland. Hopelijk als alle neuzen in één richting kijken, als iedereen op dezelfde golflijn is, dan kunnen wij dus die scenario's in concrete plannen omzetten, zodat wij ook klaar zijn of ons voorbereiden om de grote klap te gaan opvangen wanneer dus de economie weer open gaat op Bonaire, waar ik al nu kan voorspellen dat ontegenzeggelijk ontslagen zullen gaan vallen. We spreken met havenmeester Gunter Vlaandering over de zeiljachten die hier op Bonaire willen stationeren voor de veiligheid in gevolge van het orkaanseizoen. Ja, klopt. Het orkaanseizoen nadert zichzelf heel snel. En dit met de COVID-uitbraak willen we wel toch helpen hoe en wat kunnen we doen. Dit hebben we een protocol samen met Aruba Curaçao geschreven. Hoe kunnen we iedereen helpen die een schuilplaats of een lichtplaats nodig heeft tijdens het orkaanseizoen. Bonaire is wel kleinschalig, dus daarom hebben we het ook met Aruba en Curaçao gedaan. We willen dat alle jachten toch veilig ergens kunnen aanleggen en aanmeren. Voor nu, Bonaire krijgt toestemming van de EBT en gezaghebber om dit te doen. We laten 2 jachten per week hier naartoe komen, zodat we ook toch de quarantaineregels goed kunnen nalopen. Iedereen moet 14 dagen op hun boot blijven, op hun eigen kosten logisch. Maar ze krijgen wel een buddy, ze krijgen wel hulp van de publieke hygiënische dienst, gezondheid. En al dit is toch heel veel werk voor de mensen en we willen ze niet toch overvloeden in deze tijd. Daarom doen we het nog steeds voor het begin 2 jachten per week. Als het goed gaat gaan we 3 keer per week, maar tot nu toe is het 2 weken. We hebben een lijst van 10 jachten binnengekregen. Allemaal hebben al een plek bij Harbour Village geregeld. Dus dat is goed. Dus deze week gaan we al snel beginnen met de eerste 2 jachten die hier naartoe moeten komen voor het orkaanseizoen. Hoe wordt dit geregeld tussen de kustwacht en die jachten die moeten terugkomen?
Ja, tijdens de coronavirus-uitbraak hebben we een protocol geschreven samen met de havenkantoor, kustwacht, douane en Kamar. Die protocol gaat via ons. We krijgen alle documenten binnen van de jacht, registratie van de boot, welke mensen, wie zijn aan boord, paspoort. En ze moeten ook een Maritime Declaration of Health invullen. We sturen naar alle autoriteiten deze informatie en ook met de toestemming van de gezaghebber van de EBT. Dan weet precies kustwacht wie ze door moet laten in onze territoriale water en de douane ook en de Kamar. Douane en Kamar gaan de quarantaine ook controleren tijdens de 2 weken op boot. En zodra de 14 dagen zijn voorbij en er is geen problematiek met gezondheid, krijgen ze een toestemming van publieke gezondheid en dan naar de douane kunnen ze inklaren en ze kunnen gewoon lekker vrij op Bonaire hun dagen gaan en zoeken naar een ticket, misschien naar een huis of zo, terugkeer. Zou de periode, orkanen vroeg in de periode beginnen, krijgen zeiljachten in problemen. Kunnen ze toch hier naartoe komen of hoe moeten ze dit doen? Ja, dat hebben we ook in kaart gebracht. En daarom zeggen we tegen alle jachten dat probeer overal een veilige plek te zoeken. Niet alleen concentreren op Bonaire. Er zijn heel veel jachten in de Caribisch die willen ergens naartoe. Bonaire is kleinschalig, dus we hebben niet zoveel plekken. Dus we zeggen actief ga misschien ook naar Aruba of naar Curaçao. Aruba en Curaçao hebben een mogelijkheid om de boten uit het water te halen. Hier zijn we wel beperkt. Er is mogelijkheden, maar toch kleinere schepen kunnen, kleinere jachten kunnen wel. Maar ergens anders ook een plek zoeken. Vooral of Puerto Rico, Sint Maarten, hangt af waar de orkaan is. En wachten zodat je gewoon veilig de tocht hier naartoe kan doen. Volgens hoofdcommunicatie Lucia Beck is het moment aangebroken om de verantwoordelijkheid van Reisdienst Caribisch Nederland afdeling communicatie informatievoorziening omtrent COVID-19 over te dragen aan de communicatieafdeling van het openbaar lichaam. Ja, het is inderdaad 2,5 maanden geleden zijn we benaderd door de gezaghebber om te ondersteunen in de communicatie. Dit heeft te maken met het feit dat het een crisisniveau 3 was. En dat betekent dat de Rijksvertegenwoordiger daar ook een rol in heeft en samen met zijn adviseurs. En als een adviseur van de Rijksvertegenwoordiger heb ik toen de rol genomen om op het verzoek van de gezaghebber natuurlijk om te ondersteunen in het coördineren van de communicatie. We zijn inmiddels 2,5 maanden verder. De basis is gelegd. We zitten in een andere fase waar er geen actieve COVID- of coronavirus casussen zijn. Dus het is ook het juiste moment om het over te dragen. Ook heel belangrijk om te benoemen is RCN Communicatie. Die is verantwoordelijk voor de communicatie van de diensten en organisaties van het Rijk. We hebben voor 2,5 maanden minder werk gedaan voor onze diensten. En we gaan nu terug naar basis, dus terug naar, zoals ze het noemen, de nieuwe normaal. Voor de duidelijkheid, communicatie van SZWU bijvoorbeeld, staatssecretarissen en zo, die komen wel van jullie kant? Ja hoor, er is niks veranderd. Alles wat betreft de communicatie vanuit de diensten van het Rijk, SZ2 Belastingdienst, dat blijft gewoon bij communicatie. Dat was altijd ook, dat is ook tijdens de afgelopen 2,5 maanden ook zo gebleven. En daar gaan we nu mee verder. Heeft de OLB toch gevraagd om terug te krijgen die communicatie? Ja, we kijken, het zijn interne ontwikkelingen waar ik geen informatie over wil geven. Maar het is wel in overleg met de gezaghebber natuurlijk het juiste moment om het weer over te dragen. Dit betekent dat die communicatie van de EBT ook via de OLB gaat? Inderdaad, in deze fase is het wel het geval. Lucia, ik heb met jullie heel nauw samengewerkt. Het was een harde periode. Hoe ervaren jullie hiermee? Ja, we hebben allemaal een ervaring erbij. Het was, kijk, je bereidt je voor op crisis, je doet regelmatig oefeningen. Maar de crisis die we nu hebben ervaren, dat staat niet in de boeken, zoals ze dat zeggen. Dus er is geen draaiboek hiervoor. Dus we hebben ontzettend veel geleerd. Het heeft ook het team heel sterk gemaakt, mijn communicatieteam. Dus wij zijn...
heel blij hoe het allemaal is gegaan en tevreden hoe het allemaal is gegaan. Natuurlijk heb je wat tegenslagen in zo'n crisis, maar dat is onderdeel van een crisis. We hebben het vaak hierover gehad, ook met jou heb ik hierover gesproken. Ik weet dat het voor de pers heel belangrijk is om als eerste met het nieuws te komen. Maar zeker in zo'n crisis zoals de COVID-19 is de juiste informatie op het juiste moment om te zorgen dat er geen paniek wordt gecreëerd in de samenleving. Het moet in balans zijn met hoe snel heb je de informatie buiten. En dat is zeker iets dat ik als advies en als tip meegeef aan de pers. Ik wil toch ietsjes verder gaan op Curaçao. Het was een hele, ik weet niet hoe ik het moet noemen, maar met de persconferentie tussen de pers en de minister van Curaçao. Wat kunt u ons, uw mening hierop? Kijk, ik geef als communicatiedeskundige ben ik heel voorzichtig met het geven van mijn mening. Natuurlijk heb ik wel een mening daarover, maar ik heb ook een rol voor wat betreft de communicatie vanuit het Rijk op de landen Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Dus ik volg ook van heel dichtbij wat er op de landen gebeurt als liaison communicatie voor BZK. Het is onderdeel van een crisis dat er zoiets gebeurt. Ik heb ook in de afgelopen 2,5 maanden een paar keer discussie gehad met mensen van de pers, omdat zij bepaalde informatie willen die we nog niet kunnen geven. En het is heel normaal, het is op Curaçao gebeurd, maar als je kijkt is het ook op Aruba gebeurd. Het gebeurt in de Verenigde Staten, het gebeurt in Nederland. Het is heel normaal tijdens een crisis. En het belangrijkste is dat wij allemaal rustig blijven en weten wat het algemeen belang is. En dat is om de bevolking goed en correct te informeren. Naast criminaliteit in de fysieke vorm houdt het Korps Politie Caribisch Nederland zich ook bezig met diverse cybercrime-aangiften en ontwikkelingen. Mensen moeten alert zijn op de dreiging van cybercriminelen tijdens de COVID-19-lockdown. Aldus woordvoerder van de KPCN, Miluska Hansen. We hebben recent inderdaad een persbericht uitgedaan met informatie over wat cybercrime is en waar wij, vooral ook op de eilanden, maar wereldwijd, rekening mee zouden moeten houden. Waarom deze persbericht eigenlijk? We hebben dit persbericht uitgedaan omdat er natuurlijk in deze periode van COVID dat er heel veel mensen thuis zijn, heel veel mensen thuis werken en het gebruik van internet heel veel is toegenomen. Dat betekent ook voor de criminelen die online staan te wachten dat er meer opportunity is. Er zijn meer manieren om via het internet, om online een misdaad te plegen, wat cybercrime heet. Dus vandaar dat we dit hebben uitgedaan om mensen er attent van te maken van dames en heren, dit bestaat en dit kan je eraan doen. Want op dit moment krijgen we niet zo heel veel meldingen van cybercrime. Maar we horen wel geluiden dat het gebeurt. We hebben ook van lokale instanties en lokale instellingen mailtjes gezien, persberichten gezien. Dat er een attempt was om te hacken. Dat mensen hebben geprobeerd om in hun systemen te komen. Dus dat willen we voor zijn. En vandaar dat we vragen, als je een rare mail krijgt met misschien phishing e-mail. Dus dat je van een lokale bank iets binnenkrijgt en dat je weet het is niet van mijn bank geweest. Dat je het doorstuurt naar ons, zodat wij alvast onderzoek kunnen doen, maar ook dat wij een beeld kunnen krijgen van waar men probeert om cybercrime uit te voeren. Er zijn verschillende manieren om dit te doen. Je hebt ransom, malware, kunt u een beetje uitleggen? Klopt. Wat ik zo net heb gezegd, dat zijn phishing mails. Dus dan krijg je een e-mail van een instelling die je kent. En die instelling vraagt dan om informatie die normaal gesproken niet gevraagd zou worden. Misschien een pincode, een inlogcode. Dat wordt nooit van je bank gevraagd. Maar iemand die dan een phishing mail stuurt, die gebruikt dan een neppe e-mailadres. En die e-mail ziet eruit alsof het van een lokale instelling die je kent afkomt. En dan geef jij de informatie en dan kunnen ze zo jouw accounts binnentreden. Dus zodra je dat ziet, niet gebruiken. Dat heet phishing mails. Je hebt ransomware. Dat is een link die je binnenkrijgt en als je erop klikt, dan wordt je computer of je telefoon geblokkeerd. En dan moet je een bedrag betalen en op het moment dat je dat bedrag hebt betaald, dan krijg je een code waarbij je weer gebruik kan maken van je eigen account. Dat heet dat ook. Dus zodra je dat ook binnenkrijgt, graag daar niet op klikken. Geen enkele rare mail. Als je denkt, ik ken het adres niet, ik ken de afkomst niet, geen gebruik van maken. En je hebt ook malware. Dat kan ook via verschillende links binnenkomen. En dat er op een gegeven moment dat zij dus kunnen zien wat jij doet op je computer. Dus er zijn heel veel verschillende manieren. En ik heb ze nog niet eens allemaal opgenoemd. Waarbij mensen zo achter jouw gegevens kunnen komen. Eentje die veel komt in deze periode van COVID-19 is fake news. Doen jullie iets hierover?
Dat klopt. Wij kunnen daar niet zo heel veel mee doen als politie. Wat wij wel doen is aanraden om vooral de juiste bronnen te volgen. Dus als je weet dat in dit geval van de COVID, dat het de openbare lichamen en Rijksdienst de leading zijn, volg die personen met de informatie. En alle andere informatie die niet van een betrouwbare bron afkomen. En als je ook merkt van dit klopt niet, rapporteer het op Facebook, zodat wij zo alleen echte informatie kunnen blijven delen. Bedreigingen via social media. Ja, dat is vandaag toevallig besproken en daar zit het een en ander bij. Want op het moment dat er een bedreiging is gedaan op social media, moet de persoon die bedreigd is zich ook bedreigd voelen. En als die persoon zich bedreigd voelt, dan kan die persoon een aangifte doen en dan kunnen we als de politie daar iets aan doen. Is dat niet zo, dan kunnen wij daar niks aan doen. Geef je de kans om nog een keer die e-mail te herhalen? Ja, graag. Dus als iemand iets ziet, als het raar is en je denkt, hé, ik wil dit even melden, politie@politiecn.com. Wij gaan nu de reclame en zijn zo bij u terug. Samen tegen corona. Stop verspreiding van het coronavirus. Houd 1,5 meter afstand. Was vaker uw handen. Bent u ziek? Neem contact op met uw dokter. Bescherm uzelf en de mensen om u heen. Samen tegen corona. Meer informatie? Kijk op rijksdienstcn.com/covid-19 of bel gratis 0800 1351. Vanuit het buitenland belt u +599 715 9199. Sintoniza Nos TV agora Onda Kubota. Download nos app, seja por de App Store of Play Store e desfrutar de nos programação e transmissão vivo completamente grátis. Há notificação de boletim especial e queda al tanto de tudo lo que está passa. Passo escuta de nós, conta conosco. É canal netamente boneriano. Nos TV. Tu tem sonho of mais, pero quando tá com a pessoa que está trabalhando e com nós por ajudar para realizar isso aqui não, sonho te dá uma contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número. Share nos website kubo sernan keri ding exterior y laganan tambe experiencia nos programación www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, una kubota. Welkom terug bij Bonaire Journaal. Voorleeswedstrijden die dit jaar weer zal plaatsnemen gaat vanwege de coronacrisis niet verder. Dit volgens voorzitter van Fundación Les Tadouchi, Eline Cruz-Piar. We hebben als Fundación Les Tadouchi besloten dat we dit jaar niet meer doorgaan met de voorleeswedstrijd. Dit aangezien de lange periode dat de kinderen thuis hebben gezeten.
We vinden het belangrijker dat ze nu hun focus gaan zetten op hun studie en dat ze een succesvolle jaar gaan afronden. Dus we hebben besloten deze volgend jaar weer te gaan houden. Wij hebben in het najaar onze spellingswedstrijd en dat hopen wij dat wel doorgaat. Dus als de noodregeling, als de maatregeling zo blijven, hopen we dat wij toch dan door kunnen gaan met de spellingswedstrijd. En dan wordt het moeilijk om 2 wedstrijden tegelijk te gaan organiseren, ook voor de studenten. Dus we hebben besloten dan de spellingswedstrijd weer door te laten gaan in november. En de voorleeswedstrijd dan wordt pas volgend jaar. In normaliter houden elke school hun eigen competitie. En de winnaar bij de school die komt bij ons in de grote voorleeswedstrijd. Dus alle scholen houden zelf hun competitie. En daarna de grote winnaar van elke school die gaat dan tegen de scholen in de voorleeswedstrijd. Wij willen de kinderen toch blijven stimuleren om te lezen. Lezen is ook een manier om een hobby en een manier om zich te vermaken, vooral als mensen meer thuis zitten. Het is een mooie manier om dan een boek te gaan pakken en weer te gaan lezen. NOS TV heeft het volgende opnames van het terrein van overheidsbedrijf in brand. Om zondag 24 mei omstreeks 7 uur 's avonds kwam de melding binnen dat er een brand was op het terrein van een overheidsbedrijf. Het is een bedrijf waar auto's vernietigd worden. Het brandweerpersoneel was ongeveer 3 uur bezig met het blussen van de brand. Er raakte niemand gewond. Er is een onderzoek ingesteld naar de oorzaak van de brand. Op Curaçao lijdt zeker de helft van de inwoners aan obesitas en heeft naar schatting 15 tot 20% aan suikerziekte. Dat is een groter risico tijdens een pandemie als corona. Horeca-leverancier Barry Wouters heeft daarom samen met andere leveranciers besloten om gezonde warme maaltijden te leveren. Caribisch Netwerk. Het Daily Meal Program, een particulier initiatief, verstrekt sinds Koningsdag elke dag 330 warme maaltijden aan mensen die getroffen zijn door de impact van het coronavirus. Deze maaltijden worden dagelijks bereid door horecapersoneel dat op dit moment geen werk meer heeft. Het project is eigenlijk ontstaan uit, het eiland zit natuurlijk, we hebben zelf 400, 450 restaurantklanten. Heel veel grootkeukens, allemaal wel afhankelijk van toerisme. Ja, aan de andere kant heb je een hoop mensen die honger hebben. En aan de andere kant een hoop grootkeukens die op een hygiënische manier heel goed kunnen koken. Dus wij waren de leverancier, dus we hebben ook een hoop goederen over. Dus ja, die combinatie 1 en 1 is 2. Ik heb veel spullen. De horeca wil graag werken en koken. En tegelijkertijd een hoop mensen die behoeftes hebben. Ja, dat was, zo zijn we eigenlijk gestart. Dus ons doel is een beetje om middels de hulp van de horecakeukens mensen meer te laten wennen aan het eten van groente en fruit. Omdat als het de uitbraak toch een keer komt, en ik ben bang dat die nog een keer komt, dat ze in ieder geval fysiek wat beter in staat zijn om er tegenaan te gaan. Vrijwillig werk voor die Daily Nova Special. En voor tijdelijk werken we wat minder. En dan doen we dan lekker koken voor mensen die speciaal eten, voor arme mensen. En dan hebben we het
nog wat te doen. En vanaf 12 uur dan gaan we lekker koken voor hun. Veel groenten gebruiken. En inscheppen en serveren, wegbrengen dan. Zie, dat doe ik. Met het helaas hebben we crisis. Dus ik vind dan, we hebben bijna heel weinig te doen op Curaçao. En met dit project dan gaan we heel lekker samen koken. Voor die mensen die echt meer nodig hebben. Krijg je nog betaald hier dat je aan het werk bent? Of... Nee, dan kom ik gewoon als vrijwilliger. Ja. Vrijwilligerswerk is dat. Met liefde. Dat hoort ook erbij. Ja. Zie. Nederland heeft 16,5 miljoen euro beschikbaar gesteld voor noodhulp op alle 6 Caribische eilanden in het Nederlandse Koninkrijk. Op verzoek van Den Haag coördineert het Rode Kruis sinds 6 weken 16 miljoen euro voor noodhulp aan de autonome eilanden Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Caribisch Netwerk. Het Rode Kruis coördineert de 16 miljoen euro dat Nederland beschikbaar heeft gesteld aan het Caribische deel van het Koninkrijk. Dit geld is bestemd uitsluitend voor noodhulp, zoals voedselpakketten en producten voor persoonlijke hygiëne. We hebben gezocht naar een betrouwbare, ervaren partner die vaker dit soort operaties heeft helpen begeleiden en heeft helpen coördineren en uitvoeren. Dat is het Rode Kruis geworden, het Rode Kruis Nederland, wat zorg draagt met afstemming van de 3 afdelingen van het Rode Kruis hier op de landen. Voor een goede coördinatie tussen de bestaande organisaties, want er wordt op de 3 landen al heel veel gedaan door een aantal lokale organisaties, om die samen te brengen en te zorgen dat de mensen die hulp het hardste nodig hebben, nu die voedselpakketten krijgen. De noodhulp bestaat uit 3 verschillende pakketten. Een basisvoedselpakket, bestemd voor een gezin van maximaal 5 personen. Een speciaal babypakket met luiers en babybenodigdheden. En een pakket voor persoonlijke hygiëne. De Rode Kruis, wij doen niet exact distributie direct aan de mensen thuis. Er zijn sommige uitzonderingen, maar we werken met groepen, kleinere NGO's die al bekend zijn in het volk, die al hun assessment hebben gedaan in het volk. Dus ze kennen de mensen, ze weten waar de meest vulnerable mensen zijn. Dus wij werken met hun, we krijgen een lijst van hun en dan leveren wij een stuk of 40 of 50 aan die groepen. En zij zijn dan responsible voor de kleinere groepjes of zij gaan naar de mensen toe, naar hun huis. Bij een paar families leveren ze wel zelf de pakketten af, zoals deze familie. We zijn hier vanmiddag bij Suax, bij een familie waar we vandaag een pakketje van voedselpakket en hygiënepakket en ook een babypakket. En er zijn enkele baby's in de huishouden, dus hebben we rekening mee gehouden. Het is een familie van meer dan 5 personen, dus ze kunnen 2 weken lang met pakketten die wij van het Rode Kruis hier hebben geleverd. In ieder geval tot aan augustus zal het Rode Kruis voedselpakketten blijven rondbrengen op de eilanden. Als daarna blijkt dat er meer noodhulp nodig is, zal er gekeken moeten worden of Nederland bereid is het termijn te verlengen. Vier politieagenten ontslagen na overlijding van George Floyd in politiehechtenis. NBC Nieuws heeft het volgende. Overnight chaos in Minneapolis. Crowds of protesters swarmed the streets, facing off with officers in riot gear who fired tear gas and rubber bullets. Another demonstration in Chicago. This is a trauma that a lot of us African Americans have to deal with. A bystander's cell phone video captured the incident Monday night. A Minneapolis officer pinning George Floyd face down, pressing a knee into his neck. For at least 3 minutes on the video, Floyd pleads for help, saying he can't breathe at least a dozen times. Then he becomes unresponsive as onlookers shout at the officer. Get off of him now! Security footage from a nearby business obtained by NBC News shows what appears to be the moments leading up to Floyd's death. Officers are seen removing Floyd from a parked car and handcuffing him before walking him across the street. In an initial press release, police said they arrived at the scene for a reported forgery in progress and that the suspect appeared to be under the influence and physically resisted officers. Once the man was handcuffed, police said officers noted he appeared to be suffering medical distress and called for an ambulance, but the mayor called it wrong at every level.
What we saw was horrible. Completely and utterly messed up. This man's life matters. The 46-year-old Floyd played basketball in college and lived most of his life in Texas, working as a truck driver and security guard. It's just heartbreaking when you watch how they killed him, how his knee was on his neck, not for 1 minute, not for 2 minutes, not for 3 minutes, not for 4 minutes, but 8 minutes. LeBron James posted this image on social media of the officer kneeling on Floyd with former quarterback Colin Kaepernick kneeling in protest of police brutality, writing, "Do you understand now, or is it still blurred to you?" The case is already drawing comparisons to another high-profile police confrontation in 2014. When you look at that video, what goes through your head? Oh, I see another senseless killing. Gwen Carr is the mother of Eric Gardner, who died after police in New York placed him in a chokehold. And it's like a reoccurring nightmare. And this has to stop. Something has to be done. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedouder. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot de volgende keer.